Hi papa, ik ben het, Mario. Hallo. Hi, hoe is ie? Ja, een beetje müde, aber ansonsten geht's. Er zijn echt interessante dingen te boven gekomen die, ja, Die we niet wisten. die niemand wist de dag dat jij dus bij Paken en Beppe bent gekomen. Dat is 23 augustus 1943. 23 augustus 1943. Ja. Dit huis in Boolsut speelt een grote rol in dit verhaal. Maar wijs, nee, het gaat niet over een huis. Volle meer gaat het hier om een gevoel van thuis. U was steeds op zoek naar... Ja, naar thuis. En heb het niet gevonden. Ja, waar is thuis? Thuis was Paken en Beppe. Was Friesland. Booswat. Ik vond het prachtig daar. Prachtig. En voor mij zijn het ook altijd, mag misschien raar klinken, mijn ouders geweest. Het was eigenlijk het mooiste in mijn leven. Totdat ik daar weg moest. No? Van één dag op de andere. Ja, Oké. jongen, het is geschiedenis, daar kan je niks meer aan doen. Je kan het alleen maar nalezen. Nee, je kunt er niks en meer het aan gaat doen. één ook na, Maar het gaat daarom om het een plek te geven en om het te weten ook. te weten, een plek te geven en af te sluiten. Also wat ik nooit in mijn leven gedacht. Ik woon in Duitsland, maar ze weten het niet. Dat ik Joodse afkomst ben. Vond ik anders als anderen. Ik wou net zo eruit zien als die anderen. Ik wou net zo zijn en ik wou met het Joodse niets te doen hebben. Ja, dat klinkt heel raar, maar het is zo. Toch Goed dat mijn ouders het niet horen. Maar toch hebt u een Joodse vrouw gevonden. Ja. Het is fijn dat je Joods bent, maar alleen voor jezelf. Zijn verleden, ook zijn manier dan van handelen, dat heeft natuurlijk ook ons beïnvloed toen wij groter werden. En met onze eigen problemen kwamen, waren vooral ook mijn vader niet in staat om echt voor jou een probleemoplossing te vinden, omdat hij zijn eigen problemen nog lang niet had opgelost. Ja. Ja? Waar hij uiteindelijk tot de dag van vandaag mee vecht. Also, ik ben niet zo'n vechter. Ik denk, ik ben meer als mijn moeder. Mijn vader was een vechter. Maar mijn vrouw, die vecht met iedereen. Het is beter als je dat doet, denk ik. Maar ik ben geen vechter.
mijn heid is hier in het kerk van de gereformeerde kerk dan. En toen vroeg dominee, wie van jullie kunnen een onderduikjoodje thuis hebben? Want ik durf het niet aan. En toen zei het, ik moet even mijn vrouw vregen, maar wij 4 kinderen kan ik zijs wezen. Dus dat is zo makkelijk winst altijd. Dus alles. Ik weet nog dat die kamer op Mionne wie dat. En de hier een bed maken, want die was nou wel aardig creatief. En dat liep een beetje op een kist. En wat hij toen zei van, ik wil eigenlijk net in die kist. Hij zei, jullie hebben hier geen piano. Nee. Dus dat wie al eventjes hij komt wel uit een goede familie, dachten wij dan. En dan had ik op 1 keer 4 zusters en broers. Ik had een pop. Dat moest van mijn moeder geweest zijn. Zo'n genaaide pop. En die heette Filipientje. Oh ja, Filipientje. Ja, Filipientje. En dus mem die hiet in de wasmachine, die ook. En Filipientje ging altijd mee op bed en overal naartoe. En dan ging ze stuk en dan nam hem ze en gooide ze in de kachel. En toen, rent ze de pleister voor het gooit. En dat had hem zat verdriet dingen. Het werk het enige wat hij mijn naam had, hè? Dat... Absoluut, ja. Ja. En daar heeft mijn kleindochtertje een poppetje genaaid. Die vond het zo erg. En dat is nou mijn Filipientje. Het zijn zo dingen die blijven steken, hoor. Mijn vader was leendertschijverschuurder en die was in de communistische partij en was Joods, want 2 dingen die de Duitsers nog helemaal niet tegen konden. Ja, hij heeft voor alles gevochten, altijd. Toen in 1941 hebben ze affiches aangekleefd voor de februaristaking en daarbij hebben ze hem gepakt. En toen kwam hij bij de Gestapo terecht. En dan werd hij meteen aan dezelfde dag ten dode veroordeeld. En mij is verteld dat ik met mijn moeder, of het waar is weet ik niet, 's avonds afscheid nemen mocht. En dat ze hem niet meer herkende. Ze hadden zijn hele gezicht geslagen met geweren en andere dingen. Hij moet er vreselijk uitgezien hebben. En de volgende morgen dan om tussen 5 en 6 werd hij gefusilleerd door een peloton. Meer weet ik ook niet. Want ik heb geen foto's van hem, ik weet niet hoe hij eruit ziet. Mijn moeder is dan van ze moet begin 43 in Westerbork geweest zijn. En zij kwam naar Sobibor. En dat was een vernietigingslager. En in juli is ze vergast worden. Ja. En voordat ze weg is, moet ze mij of weggebracht hebben, of ergens anders, maar mij hebben ze niet gevonden. Dat is een enorm dilemma voor een moeder. Dat denk ik wel. Dat ze heel wat daarmee te doen gehad had toen ze naar Westerbork kwam en dan naar Sobibor. Omdat ze niet wist wat er met mij gebeurde. En ze was eerst 27. Ik heb rare gedachten, had ze mij maar meegenomen. Ze heeft het gedaan dat ik aan het leven blijf. Maar je bent dan toch, ja, je bent alleen en ontworteld. No?
weet nog dat de Canadezen naar binnen kwamen. Chocolade gekregen, had je nog nooit geproefd. En een andere taal gesproken en heb dan wel begrepen dat geen Duitsers meer kwamen. Nou, dus dat was wel een fijn gevoel natuurlijk, maar dat ik dan weg moest, nee. Van één dag op de andere. Wist u dat Mem niet uw Mem was? Nee. Nee, het waren voor mij mijn ouders. Mijn ouders en mijn zusters en mijn broers. Duizenden Nederlandse kinderen werden in de oorlog van hun ouders beroofd. De Commissie voor Oorlogspleegkinderen heeft na de bezetting de zorg voor deze kleinen op zich genomen. Het bureau heeft bijna 300 kunnen identificeren, maar wie kent de overgeblevenen? Wie kent dit jongetje? Heb ik je verteld hier met mijn naam, met Jozef en Joop. Waarom staat hier Jozef in mijn pas en schijvenscheurder? Zo heet ik toch helemaal niet. En die hebben dan gezegd, je werkelijke ouders heten schijvenscheurder en je naam is Jozef. Nou, vond ik helemaal niet leuk. Vond ik helemaal niet leuk, nee. En wij gingen uit soort niks in met me in de route 6 om te houden. Want hij is zo bij ons blauw gewonnen, hè. Maar toen waren de geschiedenis heel los zelf. Dus, en toen waren dat in werking gesteld. Wij hebben naar Ljout brengen. En dat begrijp je niet. Nou, als je zo in je nek gepakt wordt. Ik zeg nu maar, zo als een hondje. De koffer gaat mee, je moet naar Leeuwarden, naar Ljouwert. Want daar is bij de trein en dan zo naar Amsterdam. Dus mijn kon het net doen. Die kon het helemaal net opbrengen om Jopie voor te brengen. Maar ik was die moest het dan maar even doen. Nou ja, ik weet toen weer Zandje. Nee, hij had ooit niet zijn als ik wil niet Memta, ik wil niet Memta. Dus we kwamen in Ljouwert te lanen. En toen was ik omroepen, want ik was wat te laat voor de trein. En ze ziet het, wie is te wachten zien. Je vervelend, maar ik dacht, wat ze hebben opbeleven. En wij erheen en dan is Jopie. Nou, dat ging het. En daar word je een mevrouw overgegeven die je dan in de trein neemt. Een mevrouw. Een mevrouw. Ik weet niet hoe het wordt. Nee. Sjoerdje heeft niet nog maar gekeken. Waarom, weet ik niet. Misschien heeft ze gehuild. Ik heb erom zitten te janken tot en met, hè. Ik heb geschreeuwd, ik heb in mijn broek gedaan, ik heb overgegeven, het ging uit mijn neus eruit. Ik heb gebruld tot Amsterdam, ik wil hier niet weg. Nou, spannend. Ja. Het dossier van uw vader. En het is niet heel dun. Nee. Dus misschien vinden we wel veel Ja. wat de moeite waard is en wat de antwoord geeft op uw vragen. Ja. Hoe kan ik hem nog helpen? Hij is nu 80, maar het lijden moet eindelijk eens een keer een einde hebben. Nou, dat was eigenlijk het ergste in mijn leven wat er bestaat. Als 6-jarige jongen bij je ouders weggehaald te worden, bij andere mensen die je helemaal niet kent, waar je helemaal niet naartoe wilt. Maar wist u ook waarom? Omdat Mem weer zwanger was, denk ik. Nou, ze kreeg nog een kind en op die leeftijd dan was het misschien haar liever dat ik naar Amsterdam kwam. Was ik erbuiten. Hier is volgens mij het besluit genomen dat uw vader naar de familie van Reemst gaat. Hier staat ook wel iets in over de pleegouders.
dat ze zeer sociaal voelende intellectuelen waren, voor wie een communistische werk en de medische praktijk van de pleegvader veel betekende. De Joodske Trudel de Vries leert haar man Theo van Reemst kennen in de Spaanse burgeroorlog. Ze wie een communist, letteractief in het verzet en bedaren beide in de kampen. Het lijkt erop dat mevrouw van Reemst zelf ook beschadigd is. Ik was tegen die pleegouders. En dan begin je een beetje rare dingen te doen. Op school, op de straat, ik ben veel weggelopen. U verzette zich? Ja. En ook dat mevrouw van Reemst heeft veel geschreeuwd. En ook geslagen met een riem. En dat was je helemaal niet gewend. Ik had nog nooit een pak slaag gekregen van iemand of zo. Hij was aardig onwennig. En toen vregen ze of ik daarheen wil. Dus ik ben er verschillende keer geweest. Bij de Overtoom 510. Dat weet ik nooit. En ja, dan moest ik hem een beetje gerest stellen of zo, weet ik veel. Af en toe ben ik dan op vakantie in Friesland geweest. Of Douwe kwam maar het was niet hetzelfde. Het gezin Venema wil de kleine Jozef erg graag bij zich houden. Men heeft daarom een voogdijschap over de jongen aangevraagd. Er dook echter op een gegeven moment een tante op, een zeker mevrouw Moskowitz. En die tante van mij, die was bij een echtpaar ondergedoken. Hoe en wat weet ik niet. Tante Stella. Die heette eigenlijk Sarah, maar ik ken ze onder Stella. Want tante Stella is een paar keer in Boswart geweest. Ik wist niet wie het was. Het was een mooie vrouw. Nou ja, die tut had het op en dat wie tante Stella, hè? En hebben ze me ook niet gezegd wie het was. Die was een paar keer kijken. Meer niet. Tante Stella was ook gevraagd of zij dus jou wilde opnemen als enige directe familie. Nee, dat wou ze niet. Nee, dat wilde ze niet. Of Tante Stella wou mij niet opnemen. Ze had een verloofde, zo staat het in het rapport. Ze heeft een verloofde gehad die dat niet wilde. Tante Stella had een verloofde die dat niet wilde. Ja, die hadden op dat tijdpunt hadden ze... Kan het zijn dat die Jaap Vis heette? Dat geloof ik wel, want ik heb iets gezien van Vis. Nou, oom Jaap was de liefste kerel die ik ooit heb leren kennen. Ja. Ik denk dat Jaap Vis gedacht heeft, we hebben één zoon hier. Ja. Dat is genoeg en... Ja, who knows. Dat wil ik niet. Nee, kan natuurlijk ook zijn. Maar zou het zo kunnen zijn dat tante Sarah een rol heeft gespeeld in die hele overplaatsing, uiteindelijk naar het gezin van Trudel? Denk ik. Zij schijnde ook al Van Reemst te kennen. Dokter Van Reemst was haar huisarts, of die dat met elkaar uitgemaakt hebben. De Joodse gemeente niet. De Joodse organisaties, met name die zionistisch of wel religieus geïnspireerd waren, die vonden dat de band waarom moesten in de Joodse gemeenschap. En de organisatie, de Commissie Oorlogspleegkinderen, die in Amsterdam zit, die vond dat Joodse band misschien eigenlijk wel bij de pleegouders blijven moesten. Maar als Jozef 16 is, rent het huwelijk van Theo en Trudel van Reemst op klippen. Maar ja, op dat moment leerde meneer Van Reemst zijn nieuwe vrouw kennen. Die had ook een zoontje. En toen wisten ze niet waar naartoe met mij. En dan hadden ze kennissen in de DDR, die ook in de concentratiekamp waren. En die hebben gezegd, wij vinden wel iets voor hem. Stuur hem maar hier naartoe. Ik was ook liever in Nederland gebleven.
Het was een landbouwinternaat in Görlitz, als een klein stukje buiten Görlitz. En dan ben je met 80 tot 100 andere mensen bij elkaar, meisjes en jongens. En die anderen, die waren, de week waren ze in het internaat, van 's maandags tot vrijdags. En het weekend waren ze thuis. En dan moest altijd één van die leraars, of hoe je ze noemt, die moest blijven, omdat ik kon nergens naartoe. Ja, ik denk dat ik een moeilijke jongen was. U ziet er toch op een of andere manier heel anders uit dan op die oude foto's. Voor de operatie van mijn neus. Ik vond het altijd heel erg dat ik er anders uitzag als die anderen. En mijn jongste dochter ook. Die begon het ook. En dan zat ik in een restaurantje altijd soda of ik ging een blokje om. Ik kon niet aan de mensen voorbij. En daar hebben wij een dokter gezocht. En die heeft ons geopereerd. Maar u wilde niet een Joodse neus hebben? Nee, ik wou gewoon eruit zien als alle anderen. Niet opvallen. Er zouden mensen zijn die zouden dat noemen van, dat is wat de assimilatie van Joden. Hè? Opgaan in de samenleving zodat je het niet meer ziet. Ja. En er zijn mensen die dat juist niet willen. Ja, dat is heel verschillend. No. In de jaren 70 verhuisden de schrijverschuurders vanuit de DDR naar Boolsut. Maar het zal net van lang wezen, de bloot altijd onreist. Zoon Mario had bijzonder genoeg zijn sterke boom bij Boolsut gekregen, dat hij er letter voor kiest om hem hier met zijn Duitse vrouwengezin te vestigen. Oom Douwe is zo'n zo, het is eigenlijk zijn tweede papa. Ja, Oom Douwe heeft heel veel geholpen. Ook toen destijds met hier naar Nederland weer, voor ons weer naar Nederland komen. Ik heb zoveel goede herinneringen aan Paak en Beppe Venema. Dat het dus voor mij ook nu nog meer het gevoel geeft van liefde, van respect voor hen. Wat ze eigenlijk gevochten hebben. Maar ze konden het niet tegen het systeem winnen. Dat was het hele probleem. Omdat ze waren een arbeidersfamilie. Zij hadden geen inzicht of wat voor recht ze konden zich beroepen. Ja? De laatste jaren had Mario hem verdiepen in zijn roots. Hij vindt uit dat Paken schrijverschuurder in de dun van IJmuiden deersketten is. Het personeel van Westerveld had de moord en de crematie clandestien administreerd. Hij is ter dood veroordeeld. Dat is dat wat de clandestine berichten die ze erin geschreven hebben. En als je verder hier naar beneden gaat, aan familie geen bericht. Ook aan niemand anders. De naam van de aanvrager, er is geen aanvrager. Het is namelijk gedaan op bevel van de Duitse politie. Gezien door de officier van justitie in Haarlem. Wat werd er gedaan met zijn as? Men heeft ze gewoon verstrooid op het Vijverpark. Zodat er niets meer terug te vinden is. Mario, hij is Joodser als Joods. Hij draagt ook zijn keppelen. En ja, hij is echt Joods. Hoe vindt u dat? Fijn vind ik dat. Fijn, maar ik zou hier nooit zoiets op mijn hoofd dragen. Het spijt me. Ik denk dat het volgende document ook interessant is, want voor zover ik het kan zien is dit een brief van de onderduikmoeder aan de Van Reemsten. U moet het me maar niet kwalijk nemen dat ik u schrijf
Want u zult wel denken, wat een drukte hebben die lui daar. Maar ik kan het heus niet laten. Nu Jopie weg is, nu voel ik hoeveel we verloren hebben. En ik moet er iedere keer om denken, bevalt het u niet met hem? Wij willen hem ieder ogenblik wel weer terug. Ik heb er nog geen rust bij dat we hem hebben laten gaan. Er kwamen hier iedere keer mensen om over hem te praten. Dat we tenslotte zeiden, als het dan zijn geluk is, moeten we hem maar afstaan. Maar moest het nu nog? Ik deed het niet meer. Wij konden hem voor de toekomst niets aanbieden. Maar een thuis had hij bij ons wel. En hij is voor ons alles altijd dankbaar. En ik hoop dat hij bij u in ruime mate mogen vinden wat hij bij ons heeft achtergelaten. Papa, ik heb ook een brief aan de familie van Reemst. Ja? Waar zij dus ook in schrijft dat zij jou had eigenlijk nooit willen laten gaan. En dat als het nog een keer over kon doen, dat ze je niet had laten gaan. Pake, die had een medaille gekregen van Yad Vashem. Daar was het hele gezin mee, maar ik niet. Ik had er eigenlijk bij zijn moeten. Ik kan u niet zeggen waarom, ik weet het niet. Ik weet er zelf geen antwoord op, ja. Was dom van me. Schuif alles naar achteren. Zo ver als mogelijk. Hij heeft jarenlang medicijnen moeten nemen om te slapen. Daar word je dus ook, raak je aan gewend. En als je je gedachten niet kunt uitschakelen, je hoofd kunt uitschakelen, dan blijf je doormalen en dat gaat dan ook 's nachts verder. Dus dan kun je ook niet slapen. Ik hoop dat mijn kinderen en mijn vrouw lang gezond blijven. Hoe het met mij wordt, weet ik niet. Ik kan het u niet zeggen. Of het erger wordt of niet. Mijn vrouw heeft het ook niet makkelijk wat dat betreft. Maar ik hoop dat ze zo lang als mogelijk gezond blijven. Ik hoop dat ook voor u. Dank u wel. Na je week in Smokkelbaan het verhaal van Louis Godschalk. Als baan wie hij onderdoekt in Skiernegouten. Haast 40 jaar later kiest hij ervoor om hem definitief in Israël te vestigen. Meer verhalen en interviews luister je dan naar Smokkelbaan de podcast.